Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zondag 20 augustus. Deze zomer zijn 10.000 wilde vogels aan vogelgriep bezweken. Daardoor is bijvoorbeeld hier in de Hoedekeskerkenpolder geen vogel meer te zien. Hier zijn 1000 jonge kokmeeuwen uit het terrein gehaald. En vele tientallen, honderden zelfs, volwassen kokmeeuwen. Vooral kokmeeuwen en andere kleine meeuwensoorten waren het slachtoffer. De duizenden vogels zijn door natuurorganisaties zo snel mogelijk opgeruimd om verspreiding van het virus in te dammen. Dat zijn heel veel vuilniszakken vol. Dat zijn zoveel vuilniszakken vol dat ze bij de rendak ook dachten van dit is wel heel veel. Even verderop aan de zeedijk zijn meer dan 100 visdiefjes opgeruimd. Het is voor deze plek heel erg, want visdieven zijn heel plaatstrouw. Dus wat er dit jaar doodgaat komt volgend jaar niet meer terug. En het erge is dat het niet alleen dit plekje is, maar dat het al die kleine plekjes bij elkaar zijn. Vooral jonge vogels zijn de afgelopen maanden aan het virus gestorven. Van de 10.000 dode vogels waren meer dan 8.000 kuikens. Stel dat dat virus zich nu koest houdt, dan heeft zo'n populatie echt wel weer de kans om terug te vechten. Maar als het zo jaar na jaar door blijft gaan, dan zitten we met een sluipmoordenaar. De ernstige uitbraak van het vogelgriepvirus duurt nu al 2 jaar. Geniet ervan! Kom goed, Drukte bij de Zeeuwse ballonvaarders. Het seizoen loopt van april tot eind oktober. Maar door slecht vliegweer zijn er dit voorjaar maar weinig ballonnen de lucht in gegaan. Sinds 2 weken kunnen ze weer de lucht in. En dat betekent dat de ballonvaarders het nu extra druk hebben. Het is elke avond zijn we op pad. En in de weekend ook zo ochtenden. Het is een inhaalslag eigenlijk van wat we afgelopen voorjaar gemist hebben door de vele wind. En van de zomer was het onstabiel. Dus nu is het eigenlijk echt een inhaalslag waar nu perfect stabiel weer om veilige vaarten te kunnen doen. We hadden nog een plekje met de boodschap van als het vanwege het weer niet door kan gaan, dan wordt het waarschijnlijk toch niet meer dit jaar. Dus het is behoorlijk druk. Mooi uitzicht boven je eigen land, ja, onwerkelijk. En wat mij vooral opvalt is als je het van boven ziet, hoe mooi Zeeuws-Vlaanderen en een stukje België eigenlijk nog is. Je moet dat toch eens een keer op je bucketlist schrijven en doen. En dan heb je een heel andere beleving van het beeld van het land van, waar je woont. Het is het krachtsportevenement van Zeeland, de Highland Games by the Sea in Baarland. In de brandende zon sloven 14 clans zich uit om te laten zien wat ze kunnen. Zo nemen sterke mannen en vrouwen het in clans tegen elkaar op tijdens verschillende spellen. En daar komt veel meer bij kijken dan alleen grote spierballen. Je moet mentaal tussen je oren sterk zijn en als je dat niet bent, dan houdt het op. Dan kom je er niet. Op het evenement komen jaarlijks duizenden bezoekers af en die zijn onder de indruk. Zou u het ze nadoen? Nee, absoluut niet. Nee, ik hou van rennen of mudmasters en zo, maar geen krachtdingen. Nee, dat red ik niet met deze. Nee. Ik wou vorig jaar meedoen, maar mijn schouder was helaas belast geraakt, dus ik kon niet meedoen. Maar als je zo ziet hoeveel kilo's ze moeten tillen, denk je dat je dat kan? Nou, als ik er zo naar kijk, eigenlijk niet, maar ik wil het wel heel graag proberen. Dus wie weet volgend jaar? Hoop van zegen maar, hè? De groep met de meeste punten mocht zich vandaag de clan van de dag noemen. In Middelburg werd vandaag de 20e editie van het Torenvliet-toernooi gespeeld. Iedereen mocht een potje jeu de boule meespelen. Het feest is wel een klein beetje gelegen in het feit dat het natuurlijk heel mooi weer is. En dat we mensen van diverse pluimages hier krijgen. Er is jeugd, er zijn ouderen, er zijn 6 of 8 spelers die komen uit Rotterdam speciaal hier naartoe om mee te spelen. De spelers zijn in vorm, maar uiteindelijk moeten de ballen het werk doen. De ballen moeten het doen. Wij gooien ze en de ballen moeten erheen rollen. Kijk, en als een balletje verkeerd op een steentje komt, dan ben je hem ook kwijt. Ze zeggen het wel, zelf balletje kan aanrollen. Ja, heel raak in die rolletje. Ja.
We hadden vandaag een fraaie zondag met maximumtemperaturen tussen 21 graden vlak aan zee tot bijna 25 graden in het oosten van de provincie. En daarbij hadden we flinke zonnige perioden en af en toe een enkel stapelwolkje. We hebben dit weer te danken aan een hoge drukgebied boven het westen van Frankrijk. En daarmee worden fronten en buien op afstand gehouden. En er is sprake van dit mooie nazomerweer. Vanavond en vannacht is het helder met minimumtemperaturen van 15 tot 17 graden. En ook morgen krijgen we flinke zonnige perioden. En komt de maximumtemperatuur ongeveer net als vandaag te liggen tussen 21 en 25 graden. De komende dagen zien we ook nog steeds in eerste instantie mooi zomerweer. Maar later in de week moet de temperatuur geleidelijk iets inleveren naar ongeveer 22 graden. En dan neemt ook de kans op een enkele bui of enkele buien geleidelijk aan toe. Tot zover het Zeeuwse nieuws en het weer van vandaag. Meer natuurlijk altijd in onze app en op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne zondagavond.